Roy, dankjewel voor de uitnodiging. Ja, graag gedaan. Een vak apart, 27 jaar. Ja. Ambachtelijk vak. Ja. Hoe kom je erbij? Nou, ik heb een opleiding gedaan tot mallenmaker. Dat was niet in eerste instantie het idee om daarmee te gaan starten. Ik heb altijd wel een creatief vak willen doen. En het was eigenlijk een beetje een zoektocht geweest naar van, wat gaat dat worden? Dus ik heb op een gegeven moment geprobeerd in de 2D vormgeving dingen te doen, digitalisering enzovoort. En dat was uiteindelijk toch niet helemaal datgene wat waar helemaal in mijn straatje lag, omdat ik daar niet echt mijn creatieve vrijheid in kwijt kon. En uiteindelijk heb ik gekozen om een opleiding te gaan doen waar je verschillende keuzerichtingen had. En uiteindelijk ben ik dus in de keramiek gestrand. En zodoende, na zoveel jaar sta ik hier en heb ik een werkplaats in de keramiek. En maak ik producten voor allerlei verschillende hoeken waar keramische vormgeving nodig is. Ja, nou, wij zien van allerlei leuke dingen. Ik zie als leek klei en hout. Jij zegt keramiek. Ja. Kun je zo meer vertellen met wat voor soort materialen je allemaal werkt? We werken over het algemeen met steengoed, aardewerken en porselein. Over het algemeen, omdat wij regelmatig voor de horeca werken, zitten we altijd in de steengoed of in porselein. En de reden daarvoor is dat porselein en steengoed absorberen water. Dus die zorgen ervoor dat het gewoon horecaproef gebruikt kan worden. Dus dat zijn vooral de materialen in keramiek waar we mee werken. Ja, oké. En kun je ons dan eens meenemen in zo'n proces van, hè, je zegt ik werk veel voor de horeca. Mm-hmm. Neem aan wat topsegment, hè, want niet iedereen koopt een absoluut op maat gemaakte mal of bord. Ja. Hoe gaat zo'n proces in zijn gang? We beginnen vaak met het eerste stukje digitalisering om de producten dus te kunnen visualiseren voor een klant voordat we ze daadwerkelijk hoeven uit te voeren. Dat is gewoon heel prettig voor onszelf en voor de klant zelf. En daar beginnen we vaak op de computer om daarmee te werken. En vanuit daar gaan we de volgende stappen zetten. Kunnen we eens wat meekijken in het proces van begin tot eind? Ja, zeker. Ik heb wel wat digitaliseringen die je wel eens kan zien. Oké, nou super, super leuk. Gaan we doen. Top. Nou, Roy, aan de computer, aan de tekentafel. Ja. Kun jij ons eens een beetje meenemen van idee, van een kok, tot aan daadwerkelijk de producten zoals we ze hier zien liggen? Ja, ga ik proberen. Hier zie je een tekening die wij gemaakt hebben op basis van de aanvraag, omdat Jermaine wilde graag een bordje hebben waar hij een specifiek broodje op wilde presenteren. En aan ons wordt dan de vraag gesteld van, maak er een creatief idee van wat zeg maar in onze huisstijl past. En in dit geval hebben wij ervoor gekozen om dus een bordje te maken waar dus verschillende niveaus en saus in zitten. Waardoor er naarmate er dieper in de saus met het broodje geschept wordt, wordt de saus pittiger. En daarbij heb je gewoon met bepaalde dingen moet je rekening houden, waar bijvoorbeeld zou kunnen zijn dat het goed ingezet kan worden en dat het gewoon praktisch in gebruik is. Dus daardoor hebben wij verschillende dingen en onderdelen in de borden toegepast en die verwerken we later ook in de mal. Al die onderdeeltjes die zullen er uiteindelijk voor moeten zorgen dat het ook daadwerkelijk produceerbaar is, want je hebt rekening te houden met bepaalde ondersnijdingen en omdat klei natuurlijk hard wordt, kan het niet altijd zomaar eruit getrokken worden. Dus je maakt verschillende maldelen. Ik heb hier ook één maldeel heb ik hier liggen die we ook uitgewerkt hebben. Wij tekenen altijd eerst de borden in. Als we de borden ingetekend hebben, dan gaan wij dus digitaal een mal maken, omdat wij de stap van product naar mal zo kort mogelijk willen maken en zo efficiënt mogelijk willen maken, want dat scheelt gewoon in het kostenplaatje uiteindelijk. Dus en voor ons kunnen wij ook veel accurater werken als dat we het altijd maar met de hand zouden moeten doen. Dus je bedenkt eerst samen het eindproduct. Ja. Heeft daar ook de klant, de kok in dit geval Jermaine, ziet hij dit, keurt hij dit goed en ga je dan de mal maken? Of is het helemaal een vrij proces voor jou? In zekere zin proberen we wel alles al te tackelen voordat we de mal gaan maken. Want het is natuurlijk heel lastig om als we een mal gemaakt hebben om daarna nog aanpassingen te doen. En wij merken altijd heel sterk dat gedurende een proces er eigenlijk altijd wel nog dingen naar boven komen van zeggen, ik kan dit nog niet even een beetje hier of een beetje daar. Ja. Dus proberen vaak toch wel zoveel mogelijk al vast te stellen van het eindproduct. En ook omdat niet alles zo gemakkelijk aan te passen is in het model, in de mal is het ook heel lastig om die dingen nog door te voeren in de eindproduct. Vanwege ondersnijdingen en een hele hoop andere zaken die er te doen in het maken van het eindproduct. Dus wij maken altijd eerst de tekening, zoals je hem hier ziet. Dan maken wij een mooie schetsen van en laten ook zien, hij wordt zo breed, zo groot enzovoort. En als hij daar een goedkeuring op geeft, dan gaan wij dus de 3D-tekening omzetten in een 3D-maldeel. Ja. En die maken we uiteindelijk dan op de machines die wij in ons machinepark hebben staan om zo efficiënt mogelijk te kunnen werken. En in dit geval zie je hier dus een negatief van de positief van het bord.
Die worden ook altijd helemaal uitgevoerd, van begin tot eind, tot sleutels aan toe, zodat de maaldelen corresponderen op elkaar, zodat ze ook niet loszitten. Ja. En deze tekening die wordt uiteindelijk omgezet tot een freestekening. En die gaan dus als massieve blokken gips gaan die naar de machine toe. Dan sturen we de machine aan, vanuit daar kunnen we de mallen maken. Stap 2. Ja. We hebben net de tekening daar gezien. Zeker. Hebben we hier in de, jij zei, CNC-machine. Ja. Kun je wat vertellen wat dat ding is, wat erin gaat en, en hoe nu verder? Voor de CNC maken wij massieve gipsblokken. En een CNC is eigenlijk een machine die materiaal weghaalt. Dus die werken met verschillende assen, in dit geval een 3-as. En die zorgt dus voor dat je lengte, breedte en diepte kan bepalen door middel van een computergestuurd systeem. Eigenlijk zijn het boren zoals je hier ziet. Dit is eentje voor grofwerk. En die boren die gaan eigenlijk door het materiaal heen en die halen het materiaal weg. En hetgene wat overblijft is vaak de maal die wij nodig hebben of het model. Afhankelijk van hoe grof of hoe gedetailleerd je werkt, kan je dus verschillende soorten boren erop zetten. Dit is bijvoorbeeld een 10 mm boor en die zetten wij dan in de CNC. Je moet het eigenlijk zien als gewoon een normale boormachine, alleen die wordt computergestuurd. Dus die is heel accuraat in zijn bewegingen. Ja. En die zorgt er dus dan voor dat er elke keer een millimeter tot 5 centimeter afgaat. En hoe gedetailleerder gaat, hoe minder je natuurlijk weg kan halen, want hoe fragieler de boortjes worden. Je moet eigenlijk zien dat deze boortjes, die dus als die vast zouden zitten in de machine, zou die dus elke keer en dan naar beneden gaan, stap je naar beneden, vanuit het midden terug. En dan gaat hij constant dat doen, totdat hij eigenlijk 360 graden rond is geweest. Vervolgens, als die 360 graden rond is geweest, gaan we stap voor stap een cirkel trekken. Weer een stapje naar beneden, cirkel trekken, totdat hij uiteindelijk dus de zijkanten loshaalt, waardoor je het model eruit kan trekken. Ja. En hoe lang duurt dat nou? Want je zet dat erin, je laat het computerprogramma. Mm-hmm. Dan doet die CNC het volautomatisch en hoe lang is die dan bezig? Hangt heel erg af van hoeveel die moet weghalen natuurlijk. Als je een diep bord hebt, dan ben je redelijk snel klaar. Maar als je een heel plat bord hebt, dan heb je natuurlijk een heel laag materiaal weg te halen. Ook op basis van de detaillering is het natuurlijk logisch als je een bordje van 10 centimeter of van een centimeter doorsnede gebruikt. Dat die veel sneller materiaal weghaalt, dan je natuurlijk een bordje nodig hebt van 0,2 mm. Dus echt afhankelijk van hoe gedetailleerd je mal is, kan het soms een halve dag duren, soms duurt het 4 dagen. Dat is echt afhankelijk van de vorm. 4 dagen uit 1 blok, ja, is hij, ja, is hij, ja, vol continu bezig. Ja. Hier komt de mal uit. We hebben, mm-hmm, draaimallen, we hebben gietmallen. Ja. Zullen we in de volgende stap eens naar een voorbeeld gaan kijken hoe je van deze mal een bord gaat maken bijvoorbeeld? Ja hoor, helemaal goed. Prima. Oké, okay. Nou, lijkt me helemaal goed. Op het moment dat de mallen uit de CNC komen, dan laten we ze vaak nog iets wat drogen. En als ze op een gegeven moment een week of 2 gestaan hebben, dan gaan we ze dus ingieten. En op basis van het gekozen materiaal ga je dan je mallen volgieten. En dat wil eigenlijk zeggen dat je gewoon een emmer klei in ons geval koopt. En dit is een steengoed. Die ga je in de mal ingieten en die laat je vervolgens, afhankelijk van de kleisoort, in dit geval 10 tot 15 minuutjes staan. En dan ontstaat er een wand in je klei, omdat het gips vocht aanzuigt. Blijven er kleiplaatjes aan de zijkant plakken en na een kwartiertje mag je de mal uitgieten. Ontstaat er een wand in de mal die je vervolgens ook weer laat drogen en klei krimpt. Dus die krimpt dan heel langzaam los en op een gegeven moment kan je hem eruit halen en dan mag je hem laten rusten totdat hij afgewerkt kan worden. Ja. Wel afgestuurd. Dus je giet hem er eigenlijk in, laat je hem drogen tot hij de gewenste dikte heeft. Ja. Dan giet je hem uit, ja, en dan, dat is best wel arbeidsintensief, want je kan niet zeggen van nou, ik giet er 10 vol en ik ga koffie drinken en ze zijn daarna klaar. Nee, ja, het hangt er een beetje vanaf hoeveel mallen je natuurlijk hebt staan. Kijk, je kan natuurlijk wel 10 verschillende mallen in één keer ingieten en natuurlijk, ja, een productieproces opzetten. Maar dat is afhankelijk van, is het überhaupt nodig? Want als je 3 ballen nodig hebt, heb je niet per se 10 mallen nodig in die zekere zin. Maar ja, je bent wel heel veel bezig met tijd. We proberen ook altijd met timertjes te zetten enzovoort en daar een beetje efficiënt in te werken. Dat je inderdaad wel op tijd je koffie kan drinken. Ja, nou, dat is ook heel belangrijk. We zien voor ons een heel mooi bord, hè, met werelddelen daarop. Ja. Proces hebben we gezien. Mm-hmm. Wat zou de volgende stap zijn? Nou, de volgende stap is het ingieten van de mal. Dus ja, als je wil mag je wel eens proberen. Ik ga het doen. Ja? Ik giet gewoon die emmer daar. Je mag de hele emmer erin gieten en dan ongeveer een kleine centimeter tot in de rand. Oké, nou gaan we dat eens, ja, gaan we dat eens langzaam, proberen. Langzaam ingieten. Langzaam ingieten. Kind kan de was doen. Oké, ja, helemaal prima.
Meestal proberen wij dan nog, als je hem uit hebt gegoten, meestal zetten we onze tafel op wielen. Dan doen we altijd de tafel nog even een keertje aanschudden, omdat er nog luchtbelletjes in kunnen zitten. Ja. En de luchtbelletjes moeten eruit, omdat die anders in het oppervlakte zichtbaar zullen zijn. Omdat het natuurlijk zichzelf meteen hecht. Je zal dadelijk zien, na ongeveer een kwartiertje gaat er aan de binnenkant een wandje ontstaan. En als die wand ontstaat, dan kunnen we op een gegeven moment uit gaan meten hoe dik die is. Gieten we hem weer uit en dan laten we hem drogen totdat hij uit de mal kan. Oké, nou, ik ben heel benieuwd. Daar wachten we even op. Ja. Worden deze nog afgebakken of hoe werk je deze af? Op het moment dat die dus uit de mal komt, dan poetsen wij ze vaak af, zodat we even de ruwe stukjes eraf halen, zodat de oneffenheden die in de mal zitten eruit zijn. Dan laten we ze vaak een dag of 3-4 drogen en dan gaan ze de oven in voor een biscuitstook. Meestal gaat keramiek 2 keer de oven in. Je hebt 1 keer een biscuitstook en een glazuurstook. Biscuitstook wil eigenlijk zeggen dat het dus gestookt wordt naar deze staat. Dat wil eigenlijk zeggen dat het nog licht poreus is. Dus als je hier vocht op doet, dan trekt het nog volledig in. Ja. Maar dat komt omdat als je uiteindelijk glazuur aanmaakt. Glazuur is een mengsel van glaspoeder en water. En op het moment dat je dus hier glazuur op spuit, dan trekt het vocht nog in de scherp, maar dan blijft de glaslaag erop zitten. Okay. En dus eigenlijk stook je altijd 2 keer om vervolgens daarna nog een keer je glazuur helemaal mooi uit te laten vloeien. We hebben hier een 330 liter oven en hier stoken we eigenlijk de grote productie over het algemeen in. Als wij productie maken voor een restaurant van zeg 30 tot 60 borden, is het natuurlijk logisch dat je een wat grotere oven nodig hebt. Qua kosten is het iets efficiënter voor ons en natuurlijk ook voor de klant. En in deze oven stoken we eigenlijk al ons werk op naar 2 verschillende temperaturen. En de eerste temperatuur waar we vaak naartoe gaan is 950 graden. En die 950 graden die behaal je in 4 tot 5 stappen ga je daar naartoe, want klei heeft een bepaalde, het is een natuurproduct, dus er moeten bepaalde gassen moeten eruit, er moet bepaalde kristallisatie moet eruit en dat gebeurt op verschillende temperaturen en dat heeft ook verschillende tijden nodig. En om zo efficiënt mogelijk te werken proberen wij die met de computers die wij aan de ovens hebben hangen, dat zijn deze units. Hiermee gaan wij, hier stellen we eigenlijk de ovens mee in totdat ze de juiste temperaturen behalen en op die manier kunnen we keramiek zo mooi maken als dat we tot nu toe kunnen maken. Ja, en we hadden het straks erover. Dit is wel een heel spannend moment in het proces. Ja, ja zeker. Want zoals ik het eigenlijk al benader, ik heb natuurlijk heel veel mensen in creatieve vakken die ik ken. Er zijn bijvoorbeeld jongens die werken bijvoorbeeld met leer. En die hebben altijd alles zelf in de hand. Dus als ze een patroon snijden en dan snijden ze fout, dat is hun eigen fout. In de zin van de ovens, wij laden die vol met de producten en er kan op dat moment heel veel fout gaan. Je hebt het zelf niet meer in de hand. Er komen natuurelementen bij kijken. Er komt heel veel stroom bij kijken. Er komt heel veel warmte bij kijken. En heeft allemaal invloed op het eindproduct. En om het eindproduct zo efficiënt en zo mooi mogelijk te maken, is het heel lastig om te kijken, dit moet ik precies doen om dat resultaat te behalen. Dat is altijd afhankelijk van hoe dik heb je gegoten. Welke materialen heb je? Welke glazuur gebruik je? Welke eventueel metalen, oxides, glazuurrecepten zitten er allemaal in? Al die dingen die hebben invloed op het eindproduct. En ja, de oven is inderdaad een heel spannend moment. Het duurt ongeveer 3 tot 4 dagen voordat die ook van dicht naar open kan. Dus als die open mag, dan is het ook altijd heel spannend. Dan zijn we met z'n allen 's ochtends vroeg bij de open om eruit te kijken wat er gebeurd is. En over het algemeen gaat het altijd goed, maar het gaat ook wel eens fout. En dat is risico van het vak. Ja, en dan is het fout gegaan. Dan is iets gesprongen of gebarsten kapot. Dan beginnen we van vooraf aan. Terug bij af? Ja, dan beginnen we van vooraf aan, ja. Meestal rekenen wij op 20% uitval, dus in die producties nemen we die vaak wel mee. Ja. Maar ja, het is natuurlijk altijd zonde als er iets uitvalt. Ja. Na een dag of 4 gaat de oven open, ja. Gaan we ervan uit dat alles goed is gegaan. Mm-hmm. Moet je er dan nog iets aan doen of is het dan helemaal klaar? Kun je hem inpakken en Nee, dan gaan we na die stook, dan gaan we glazuur aanbrengen. En glazuur heeft ook nog een stook. En die komt er dus nog een keer achteraan. Dus deze jongen wordt 2 keer gebruikt, dus 2 keer zo spannend.